als je ergens voor genomineerd wordt, kan dat niet anders dan je ego strelen. Want het is gewoon ook een soort erkenning en waardering voor hetgene wat je doet natuurlijk. Dus dat doet dat met ons en met onze organisatie. Dat je daar wel trots op bent, natuurlijk. Snel schakelen en meteen live. Een van de eerste livestreamconcerten, wekelijkse Current Talks, een hybride bruisfestival en meer. Dit is de muziekgieterij. De favoriete show? The Fields. Ja, dat was de zoon van de relatie van Wim van vroeger. Die Wim ook kende nog. En die zoon kwam weer optreden en ik ging zonder verwachtingen naartoe. En dat is bij far op dit moment nog altijd mijn favoriete show hier. Die was, zoals het moet zijn in een poppodium, druppeltjes van de muur, zweterig, een beetje ruikend naar bier, en vol power en emotie zat er heel veel in die show. Heel veel emotie. Dus ik kan me die show heel goed herinneren. Howdy everyone and welcome to the first ever The Wolf live streaming show. I believe we have about 3,500 people watching right now, which is more people than we ever had at a show, I think. So we're very glad about that. Thank you very much. Ik had altijd vanaf 2004 in mijn little black book één band staan. Ja, ik dacht van ja, die wil ik terughalen naar Maastricht. En dat waren de Sisters of Mercy. En echt letterlijk en figuurlijk, 24 uur voordat die show zou plaatsvinden, valt het doek, corona en lockdown. Toen hebben we met z'n beiden gezegd van, kom op mannen, we gaan even allemaal naar de bar, pils drinken en uitjanken. En toen was het idee ontstaan, zo'n beetje, ja gewoon een beetje dromen, al weet je wat. We gaan het streamen, de Sisters of Mercy, dat ziet toch niet, maar doen we heel veel rook en draaien we plaatjes, maken we een stream. Nou, hij is tenminste niet zo benauwd. Die staat de airco aan. En toen in één keer zei iedereen, hey, stop met drinken, laten we bij elkaar zitten. Dat gaan we gewoon ook echt doen. We gaan gewoon op zoek naar een band die nu, zo ASAP met ons, een stream wil opzetten. En toen kwam de Wolf uit, dat die al zoveel shows hadden die gecanceld waren. Hebben we gezegd van, ze zaten in Oostenrijk of in Duitsland, rij nou maar naar Maastricht toe, we gaan het gewoon doen. En dat was wel legendarisch. Ah, die is chic. Die vind ik chic. Rick de Van Leeuw. de Rats on Rev. Geweldig. Heb je zelf door de jaren heen één favoriet? Of? Ja, dan moet ik echt even teruggrijpen naar Bruis afgelopen jaren. Ondanks die coronaperiode, waarbij ja, ook echt een close friend of de muziekgieterij, Ron Proper Chapper van de band Sophia, hier een week lang heeft gerepeteerd. En ook vanuit 0 naar 10 moest opschakelen. Die band had een album gemaakt, corona kwam eraan, geen shows, geen muzikanten. Dat moest hier allemaal op tijd van een week gemaakt worden en een echte live show hier. En dat was tot jankes toe, ja, ik was echt ontroerd van die show. Do I really need the conflict, but just something to resist? Is this week's obsession just a reason to resist? Do I really need the conflict, or just something to resist? And is this week's obsession just a reason to resist? Do I really need the conflict, but just something to resist? Qua livestreams hebben we heel veel Current Talks natuurlijk gedaan. Dat was een idee van Leo van Donschot. Die kwam hier, die was al met ons bezig over een project om hier te gaan doen met een soort interviewvorm en live show en eten met bands.
Ja, dan kon hij doorgaan tot corona er kwam. En dat hebben we heel snel omgeturnd naar een ja, livestream vorm met interview en een livestream optreden van de band. En daar hebben we er inmiddels 42 van gedaan. Schipper, mag ik overvaren? Of kan je op zijn minst de route aan me openbaren? Ik ben een Sranama, buren chocolade, mina, takkie, lange timing, zei je wanneer komt de zaken. Het afgelopen jaar was ondanks corona eigenlijk het drukste jaar wat ik tot nu toe heb gehad. Wim en ik hebben een afspraak met elkaar gemaakt in het begin van de corona. Wim gaat zich helemaal focussen op de toekomst en alleen maar bezig met nieuwe projecten en heel veel innovatieve dingen ontwikkelen. Daar is de coronaprogrammering een voorbeeld van. En ik zou me bezighouden met proberen zoveel mogelijk het bedrijfsrecht te houden en subsidies aanvragen, zoveel mogelijk regelingen proberen aan te spreken, zodat we maar konden blijven bestaan. Het is gewoon een afschuwelijke periode. We hebben mensen moeten ontslaan. Ja, je hebt het heel druk, maar je hebt nooit resultaat. We hebben het normaal altijd heel erg druk. En dan verkoop je kaartjes en dan komen mensen en dan heb je de waardering van het publiek. En dan komen mensen langs. Hey, goed gedaan, Richard, of wat te gek. Of, dat contact met je publiek valt weg. Een deel van het personeel valt weg. Een deel van het werk valt weg. Hè. Je hoeft de zaal niet meer te schrobben, nauwelijks meer. Vroeger was dat iedere dag. De kok hoeft minder te koken. Ja, dat is een hele moeilijke periode nog steeds, omdat iedereen opnieuw een soort rol moet zoeken van ja, wat kun je dan wel doen. Dus je moet ook dan innovatief zijn en op zoek gaan naar nieuwe oplossingen. Ja, want hoe houd je dan de moraal een beetje goed onderling? Door stiekem toch op vrijdagmiddag wel af en toe met elkaar een biertje te drinken op gepaste afstand, 1,5 meter en elkaar in de ogen te zien en even te filosoferen van hoe moet het nou verder. Hoop doet leven, hè, door er met elkaar over te praten, door de emoties die je onderling hebt ook aan elkaar te laten zien. Door ook af en toe gewoon nieuwe dingen op te pakken en te verzinnen en proberen zo die moraal hoog te houden. In mijn optiek is dat eigenlijk één ding wat ons onderscheidt van meerdere poppodia, is dat wij eigenlijk ontstaan zijn door muzikanten voor muzikanten. En dat zit doorspekt in het DNA van de muziekgieterij. Maar wat het uniek maakt is dat het eigenlijk, zoals ik het zeg, het is echt ons eigen DNA, het is van ons. Wij hebben het bedacht met z'n allen en dat is ook, ja, denk ik, het grote verschil. Waar kijk je zelf het meeste naar uit de komende paar maanden? Om bezoekers weer te ontvangen. Om weer fysiek hier bezoekers te kunnen ontvangen. En mensen die, dan het liefst zonder restricties, tot mensen weer echt kunnen genieten van een concert of een feest of wat we dan ook organiseren. Want dat element van ontmoeten en bij elkaar zijn en samen een pilsje drinken, samen te praten over dingen, dat heb ik het meest gemist en daar wil ik het meest van.